Ik speel Harry Vermeulen in Boeing Boeing, de sukkelige vriend van Bernard. Ik ben Lone van Roosendaal en ik speel de Duitse stewardess Heidi. Ik ben Wilbert Gieske. Ik speel Bernard Tapijt. En ik speel een vrijgezel die drie stewardessen opgelijnd heeft op zo'n manier dat ze elkaar nooit tegenkomen. En dat ze alle drie denken dat ze de enige zijn. Maar waarom doe je niet als ik? En dat is? Meerdere vrouwen tegelijkertijd. Wilbert Gieske speelt een man die een relatie heeft met drie stewardessen. Die niets van elkaar afweten. En hij heeft dat heel goed geregeld met zijn huishoudster. Zijn huis wordt ook steeds veranderd als er een bepaalde stewardess komt. Hij heeft een Duitse, Italiaanse en Amerikaanse. En dat gaat een beetje mis op het moment dat er een oude vriend langskomt die blijft logeren. En zich enorm verantwoordelijk voelt om het goed te laten lopen. Hier moeten de Scheveningen, die heren wandelen even slapen. Ja, dat is waar. Maar ik dacht, jij houdt niet van de straat. Ja, dat is ook zo. Ik heb er een hekel aan. Niet waar, niet waar. Oh nee, ja, nee. Met jou, liever. Ik word de zoutste zee of zo. Mooi, dat is heel mooi gezegd. Het lijkt er wel een beetje op alsof jullie niet willen dat ik hier in de huizen blijf slapen, hè? Oh, kom niet daar, dan kom ik erheen. Harry Vermeulen is een man die het eigenlijk heel erg goed bedoelt. Hij komt heel naïef en tegelijkertijd heel lief. En komt met goede bedoelingen bij Bernard op bezoek. Is eigenlijk ook best wel een beetje gechoqueerd dat Bernard drie vriendinnen erop nahoudt. Maar is trouw genoeg aan zijn kennis of zijn vriend om hem wel zoveel mogelijk te helpen, ook al is hij er een beetje op tegen. Hij spreekt voor jouw beste lieveling. En voor jouw lieveling. Ik weet zeker dat een nachtje aan zee ons goed zal doen. Een nachtje aan zee. Ramen open, zachte bries. Zonder lucht. Zeemeer. Het stuk heeft een combinatie van comedy, blijspel en klucht. Ze willen altijd de naam geven, maar in feite zijn het de kwaliteiten van die drie dingen die John van Eert op zijn eigen manier door elkaar heen heeft gevlochten. En dat levert een John van Eert voorstelling op. We vertrekken rond elf. Nee, nu! Jullie gaan nu meteen. Elke seconde is er 1 minuut. Kan fataal zijn. Je draait door. Voor jouw bestwil. Nou, ik ga mee op vriezen hoor. Nee! Je bent mooi zoals je bent. Snap dat nou! We zitten nu bijvoorbeeld in 2008, dit stuk is eind 50er jaren geschreven. Ja, dat moet je dan wel bewerken, dat moet je wel aanpassen, moet je wel behoorlijk wat meer van deze tijd van maken. Maar de kern, het gegeven van het stuk zelf, dat blijft overeind staan en daar zijn er niet zoveel van. Boeing Boeing was voor mij echt zo nieuw en zo'n ervaring en ook echt een uitdaging. Ik heb echt een paar weken echt wel... Kan ik dit wel? Ik vond het heel moeilijk. Zeg dat nog eens, tuurlijk wel. Waarom? Je mond is zo grappig als je dat zegt. Zeg het nog eens. Tuurlijk wel. Ja, ja. Het is net een bloemetje. Oh. Mijn probleem was dat je leest een script en dan lees je meteen de grappen. En dan ga je ook erop zitten van... Ja, maar dit is grappig bedoeld en dit vind ik ook grappig. En dan ga je daarop spelen in plaats van de situatie gewoon goed te spelen, waardoor het grappig wordt. Er wordt heel veel gelachen. Meer dan ik ooit heb meegemaakt in het theater. Heb jij wel eens een Amerikaanse gezoend? Nou, niet dat ik weet. Jammer. Wij Amerikanen kunnen heel rationeel zijn als het over seks gaat. Is dat zo? Ja, kom op maar. Het zijn de 60's. Bekijk het zakelijk. Mensen vergeten eventjes in een tijd van crisis, zoals nu bijvoorbeeld, of persoonlijke problemen, vergeten ze even alle ellende. En als je dan ziet hoe vrolijk ze naar huis gaat, geeft het ongelooflijk veel voldoening.